heb vorig jaar vernomen dus dat er dus, mensen aan het zoeken waren naar een plek. En ik heb echt gezegd, ja, ik moet er wat mee doen. En bij deze heb ik dus ook de eerste motorrit van Aardenburg op de kaart willen zetten. Ook in principe voor Aardenburg. En ja, je kan het zien, hè? Er zijn er genoeg, hè? De rit heb ik uitgestippeld. Dat gaat hier vandaan naar richting Sint-Larijns. We gaan richting Filipijnen. Van Filipijnen gaan we dus naar Biervliet. Biervliet gaan we dus naar Breskens. Breskens, Katzand. Katzand, Sluis. En dan gaan we zo door naar Aalten toe. Naar onze motorvrienden in Aalten, de Red Devils. En dan komen we netjes weer terug hier naartoe. Dus ja, dat is zo'n heel leuke rit. Het is ongeveer een rit van ongeveer denk 130, 140 kilometer. Ja, helemaal leuk.